Welkom HAVO 4 bij dit filmpje over raffinaderijen op Curaçao en Aruba. So we're talking about the fact that there were coming big oil refineries, riba Curaçao, riba Aruba, and why? Nangta Hanya, Stocknan Grandi, die olie, in de buurt van het meer van Maracaibo. So close to the Lake of Maracaibo, in het Nederlands, het meer van Maracaibo, werd olie gevonden. Ja? En dit gebeurde, it happened, all of this, aan het begin van de 20e eeuw. Dus 100 jaar geleden ongeveer werden olievoorraden gevonden rondom het meer van Maracaibo. Het is een big lake. Ja? Het grootste meer van Zuid-Amerika, the biggest lake of South America, in Nangtahanya olie enan. Hopimas toknan olie. Ja? En je hebt in het vorige filmpje gehoord dat de industriebedrijven en de oliemaatschappijen overal in de wereld op zoek gingen naar olie. En rond het meer van Maracaibo waren dat de Shell en de Esso. En ze kregen toestemming van de dictator op dat moment van Venezuela, Gómez, die heel lang de baas is geweest over Venezuela. Hij zei, jullie krijgen permit, Bosnanta han je permit, pa haze investigation, tocante olie ding mi país. Je krijgt toestemming om in mijn land naar de olie te zoeken en onderzoek te verrichten. En Gómez gaf daar permit voor. Gómez te doen permit naar oliemaatschappijen. Ja? En na verloop van tijd werd er met olieboringen begonnen. Ja? En een dictator is eigenlijk één persoon of een paar die zonder inspraak de macht hebben in een land. Ja? En this guy Gómez, hij was de dictator, hij was de dictator of Venezuela aan het begin van de 20e eeuw. Maar zo menos tussen 1908 en eind jaren 30. Ja, en hij was dus één persoon of een paar personen die zonder inspraak de baas waren over het land. En Gómez gaf de toestemming om in zijn land, begin van de 20e eeuw, te boren naar olie. Nou, waarom hebben ze nou de olieraffinaderijen niet in of rond het meer van Maracaibo gebouwd? Waarom deden ze dat nou op deze eilanden? Ja, dus het verliep anders, daarbij differente. En waarom werden de olieraffinaderijen niet rond het meer van Maracaibo neergezet? Maar waarom gebeurde dat op Aruba? En waarom gebeurde dat op Curaçao? En waarom gebeurde dat niet rond het meer van Maracaibo? Daar waren verschillende redenen voor. Voor het meer van Maracaibo, er waren grote zandbanken op Struccionan Grandi. Ja, Grandi zandbanken. I have no idea how you would call it in English, but there were big mountains of sand. But because of that, the boats could not enter the Lake of Maracaibo, and it wasn't deep enough for big ships. Ja? Botenan Grandi no por transportar olie. Ja? Ding meer van Maracaibo. Daarnaast, dus naast die zandbanken, dus dat is reden 1 waarom het heel lastig was, waren Gómez, de dictator van Venezuela, waren ook bang voor een burgeroorlog because of the oil wealth. Ja, Hopi riqueza, tocante olie, en Gómez was bang dat dat zou leiden tot een civil war. Kijk het significa, een civil war, een burgeroorlog is als verschillende groepen in een land onder elkaar gaan vechten om de macht. Ja? Dus als verschillende groepen in een land amongst each other go fight over the power. Dus als verschillende groepen in een land, Venezuela of Sudan, zoals nu, of vorig jaar nog in Syrië, dat is een burgeroorlog. A civil war means different groups in a country fighting amongst each other over power. Ja? En daar was Gómez dus bang voor. En daarom de busca otro lungan pa processar olie. Lang te busca otro lungan
outro área nan para processar e olie. E outro lugar nan, ta Wordu, ta Bira, Aruba e Curaçao. Andere plekken om de olie te verwerken, dat werden Curaçao en Aruba. Ja? En waarom was het nou in Curaçao en Aruba? Die kon Ezekita Bira, Curaçao en Aruba. Ja, er waren verschillende redenen voor. Het had een natuurlijke haven. Ze hadden grond om op te bouwen. Het was redelijk goedkoop, die grond. Suela ta barata. Ja. Dan ting een haven natural. Het was dicht bij het meer van Maracaibo. Ze waren niet ver verwijderd van de olievindplaatsen. Ook hierdoor is Kita Queda barata. En nog belangrijker, het lag heel dicht bij het Panama-kanaal. Ja, dus je hebt Curaçao, je hebt Venezuela en een beetje richting het westen heb je ook nog het Panama-kanaal. En er kwamen heel veel boten voorbij vanwege het Panama-kanaal. En die boten, botenan, die hadden stookolie nodig. En de stookolie is een product van aardolie. Dus meanwhile, when the boats were passing by from Panama towards Europe or towards Guiana's or towards other countries, they could provide these ships with stookolie. Stookolie, die kwam dus van onze raffinaderij. Dus kortom, heel veel redenen waarom Curaçao en Aruba handig gelegen waren. They were located very smartly. Nederland wilde ook graag de olieraffinaderijen binnenhalen. They wanted to get the Esso, they wanted to get the Shell inside. En om dat voor elkaar te krijgen, boden ze voordelen en ze boden bescherming. Kom, lang taduna Esso e Shell protection. Ja, ze mochten olieproducten zonder controle in- en uitvoeren. Il governo non controla il trabalho di Shell e Esso sem controla. Ja. Ze hoefden ook niet de normale belasting te betalen. Er waren speciale regels voor hen. Dus niet de normale belasting. They didn't have to pay a impuesto normal. Ja. En stakingen en burgeroorlogen waren hier niet toegestaan. Burgeroorlogen waren er niet. En stakingen, die waren hier nog verboden. Weet je nog? Felix Sacuto, 9 jaar in de gevangenis. Ja. El gobernación no te una permisión para un huelga. De overheid die zei stakingen zijn verboden. Cordabón, Felix Sacuto, 9 jaar in de gevangenis. Stakingen, no permisión, el gobernación no te una permit para un huelga. Nunca. Ja? Dus kortom, er waren ook allerlei manieren waarop de regering, el gobierno, probeerde de Shell en de Esso binnen te halen. Want dat zou te doen naar hoopje más riqueza para Curaçao y Aruba. Ja? Pues el gobierno por purba Hanya e Esso y Hanya e Shell naar Curaçao en naar Aruba. Hangt er purba hoopje mas. Nou, dat gaf als resultaat, is het resultaat, in 1916 de bouw van een raffinaderij op Curaçao. Ja. Dat begon de Shell. En hier werd Asiento gekozen, want het was aan het Schottengat. En het was heel dicht bij de Sint-Anna-baai. En het had een hele goede haven, zoals we net hebben gezegd. En hetzelfde gebeurde op Aruba. Ja, dat gebeurde bij San Nicolas in 1928. En daar was het niet, it wasn't the Esso over there. It wasn't the Shell over there, it was the Esso. Dat werd genoemd de Lago, dat gebeurde bij, it happened at San Nicolas. En daar werd ook een raffinaderij opgezet. I hope this was a very clear video. I hope to see you in my class. And my next video will be about the questions. Yeah? So yeah, take it out to ayo y te oero.